Wat is het eerste waar jij denkt van, nou ja, dat moet je echt weten als je de eerste keer iemand achterop meeneemt? Het praatje vooraf. Dus voordat iemand bij jou op de motor stapt, gewoon even alles rustig uitleggen wat jouw regels op de motor zijn. Dus stel iemand zit niet meer lekker, wil van een motor afstappen, wat doe je dan? Ook vertellen dat misschien dat het de eerste keer misschien een beetje houterig gaat wat je allemaal doet. Dat het gewoon de eerste keer spannend. Hoeveel leun ik mee? Dat soort dingen. Dus het praatje vooraf is altijd denk ik wel het belangrijkste tijdens een rit. Of voor een rit dus.